heb je geen last van. Dan mogen we even stevig nog hier op de lijn gaan. En Maren, pijn. En Sam. En Thomas. Die mogen op de lijn. Dan ga je even iets verder naar achteren staan. Iets dichter bij je stoel. Als je kan. Oké. Blijf maar gewoon. Oké, ik wacht even tot de snelheid. Je gaat alleen het eerste stukje meezingen. Daarna ga je kijken of jullie het zelf doen.